Pas geleden kwam het nummer uit van de overleden nachtburgemeester van Heerlen, Lex Nelissen. We praten met Paulo Gister, de componist van het nummer. Hij gaat ons meer vertellen over hoe het nummer Ding Dong is ontstaan. Het was een nummer dat ik een aantal jaren geleden schreef in het Engels. Dat heette toen ook Ding Dong trouwens. Maar ik sprak Lex op een gegeven moment. Ik zei, Lex, volgens mij is het wel een nummer voor jou. Een hele zware stem. En toen heb ik Lex gevraagd, of een aantal hints gegeven van waar hij over zou kunnen zingen. Bijvoorbeeld, ik weet dat vroeger bij ons thuis mocht ik niet de keuken in als mijn moeder bezig was met het bereiden van het kerstmaal. Toen zei hij, oh ja, dat ga ik dan gebruiken, zei Lex. En dat deed hij dus ook. En in feite, hij schreef niks uit. Hij had dat idee, die tekst die ik hem had gegeven in gedachten, hield hij in gedachten. En daar is hij mee aan de slag gegaan. Zeg maar op het moment zelf. Dus de band werd ingestart. En zo is het min of meer tot stand gekomen. We hebben ieder jaar een grote kerstvoorstelling, bijna kerst. En daar doen onder andere Paul van Loo, Ivo Rosbeek, de Lotgenoten, Ramon Clement, Roger Lataster doen daaraan mee. En ieder jaar wil ik een nieuw liedje schrijven. En dat was zo speciaal. Met het oog op die voorstelling heb ik dat geschreven. De eerste bijna kerstvoorstelling was toen nog de Holland & Polland Kerststal. Was volgens mij in 2003 in Theater Lex hoor. En rond die tijd leerde ik ook Ivo kennen, Ivo Rosbeek. En Lex kende ik al uit zijn tijd. Hij had eerst een discotheek en daarna had hij een pizzeria Rico. Dus daar kende ik Lex al van. En toen hij het theater exporteerde of begon, heb ik hem natuurlijk regelmatig gezien. Met Ivo Rosbeek en Emil Sarkovic. Dat was toen een duo Holland & Polland. Ik wilde een cd maken. Ik had een aantal nummers klaar liggen. Die lagen op de plank. En met Ivo en met Emil heb ik toen mijn eerste cd opgenomen. Het waren liedjes van mij, die hebben zij gearrangeerd. Zijn we in België naar een studio gegaan. En het was in 2004 al. Hebben die nummers opgenomen. Iedereen wil graag met Kerstmis thuis zijn. En als het dan niet lukt, en je zit in je auto, driving home for Christmas. Maar het lukt niet en je hoort wel de kerkklok op de achtergrond van. En dat geeft toch het kerstgevoel geeft dat weer. Maar het is ook een beetje verdrietig. Van, je hoort de kerkklokken wel, maar je bent niet thuis. Het liedje oorspronkelijk in het Engels, zo van, het gaat ongeveer op deze manier. Ik hoop dat de gitaar niet te vals is. I write your name on a Christmas card. And postman, please, don't be late. And can you tell her that I miss her so? But I won't make it home. No, I won't make it home. And the church bells ring. Oh, ding dong, ding dong. Oh, ding.